Max Verstappen is WK-leider aan de vooravond van de Grand Prix van Steiermark. Xavier, begint het al te wennen, die status? Nou ja, bijna wel zou ik zeggen. Het is al 2 wedstrijden op rij. Prachtig om te zien natuurlijk en hopelijk kunnen we de lijn doorzetten. Ja, nog een paar maanden en hij is wereldkampioen, Max Verstappen. Maar laten we maar eens beginnen in Oostenrijk. Welkom bij Pitlane. Yeah. Kan Max Verstappen zijn voorsprong dit weekend uitbreiden? Je hoort het van Sam Kale en Xavier Maassen. Dit is Pitlane. Wat was het prachtig in de vorige race in Frankrijk. En nu 2 keer Oostenrijk op de kalender voor Max Verstappen. Ja, Xavier, dat klinkt veelbelovend. Welkom trouwens in de studio. Om met de vraag van Jelle in het begin maar te openen. Gaat hij zijn voorsprong uitbreiden dit weekend? Wat denk je? Alle kansen zijn aanwezig. Het zit heel dicht bij elkaar. Red Bull had misschien een beetje schrik na de 2 stratencircuits, dat op een gewoon circuit, zoals in Frankrijk en zoals in Oostenrijk, Mercedes sterker zou zijn. Maar we hebben het afgelopen weekend gezien dat alles kan. Ja, zegt het wel. Het ligt helemaal open. Het is ontzettend spannend. Concrete vraag ook van Ivo Winkens. Die heeft via Instagram een vraag ingestuurd. Die zegt van, ja, wat is er nou bij Red Bull veranderd, waardoor ze sneller zijn dan Mercedes? Want dat is een beetje de kernvraag. Een stukje van beide. Er is bij Red Bull zeker wat veranderd, maar ook bij Mercedes. Bij Red Bull hebben ze gewoon de winter hard gewerkt. Het is het laatste jaar van Honda. Nou, die Japanners willen met opgeheven hoofd de Formule 1 verlaten. Dus die hebben echt nog een harde duw eraan gegeven om die motor op het niveau te krijgen van Mercedes. En er is een reglementswijziging geweest die de auto van Mercedes uiteindelijk harder aerodynamisch toch wel heeft geraakt dan de Red Bull. Dus de auto's eigenlijk met de high rake, dus die hoge achterkant, die zijn hebben minder effect eigenlijk of minder last moeten we dan zeggen, van de veranderingen die er aerodynamisch zijn toegevoegd. En Mercedes heeft daar toch wat meer last van, waardoor er aan 2 kanten die inhaalslag is. Mercedes heeft wat verloren, Red Bull wat gewonnen. Ze liggen heel dicht bij elkaar. Ja, precies. Het is ook wat vaak het verhaal is in de Formule 1. Materiaal is heel belangrijk. Hè? Maar we kijken natuurlijk ook naar die coureurs. We hebben even de cijfers op een rijtje gezet. Als je gaat kijken naar de prestaties van Verstappen vorig jaar ten opzichte van dit jaar. En ook van Hamilton en Bottas. Ja, als je naar die cijfers kijkt, de overwinningen zijn eerlijker verdeeld. Vorig jaar na 7 races had Hamilton er 5 gewonnen. Nu is het 3-3. En Bottas komt qua punten, qua overwinningen eigenlijk niet in het stuk voor. Maar als ik kijk, dan vind ik het aantal punten dat Verstappen nu meer heeft, eigenlijk wel meevallen. Ja, je ziet natuurlijk door die uitvalbeurt in Baku, want anders had hij echt nog wel een stukje hoger gestaan en was het gat ook groter geweest. Maar je ziet ook dat Hamilton moeilijke weekenden heeft gekend, tot Mercedes moeilijke weekenden heeft. En dat hebben we eerder al die jaren niet meegemaakt. En dat maakt het natuurlijk wel zo mooi. Je ziet dat een periode van dominantie altijd ergens een einde heeft. En dat einde begint toch nabij te komen. Ja, dominantie is misschien wel het codewoord, want Hamilton is niet dominant. Verstappen is ook zeker niet dominant. Het is echt een strijd. Hè? Dat zie je ook als je kijkt naar de cijfers. De gele lijn is Hamilton, de rode lijn is Verstappen. Kun jij je herinneren de afgelopen jaren dat het zo spannend was? Nee, ja, het is natuurlijk zo spannend geweest tussen de Mercedes, Rosberg en Hamilton voor een kampioenschap. Was ook spannend, maar toch is het veel mooier als het 2 rijders zijn van een verschillend team en 2 teams ook echt tegen elkaar vechten. Want binnen het team van Mercedes, daar heb je toch altijd een klein stukje politiek. Je wilt altijd die 2 auto's aan de finish brengen. Ja. Je wilt ze niet laten gaan vechten. Maar ja, goed, als het een Red Bull tegen een Mercedes is, die gaan er gewoon vol voor. En het zijn echt 2 kamphanen. Dus ja, er wordt al gesproken over een van de mooiste seizoenen sinds 20 jaar misschien in de Formule 1 dit jaar. En ze hebben pas 7 races onderweg, moet je nagaan. Als we kijken naar de WK-stand, zie je ook dat die 2 mannen zich losweken van de rest eigenlijk. Hè. Perez is nu de nummer 3, die is ook sterk bezig de laatste weken. Ik wil het even met jou over Norris hebben bij McLaren, want er komt ook een vraag van Ramon Ruiters. Die vraagt zich af, hoe kan het nou dat Ricciardo, de teamgenoot van Norris bij McLaren, dat hij zo onderpresteert ten opzichte van Norris? Of misschien, waarom doet Norris het zo goed? Ja, het is moeilijk te zeggen. Ricciardo heeft het moeilijk met de McLaren zoals de auto gebouwd is. Hij vraagt een hele specifieke manier om te rijden, waar Norris dus schijnbaar heel goed mee om kan gaan. Want hij reed er vorig jaar al in, hè, Norris? Hij reed er vorig jaar al in, dus heeft al veel meer kilometers met die McLaren gemaakt. En Ricciardo heeft gewoon wat meer tijd nodig aan die auto aan te passen. Dat is hetzelfde wat we bij Perez zien. Die begint nu langzaam in zijn ritme te komen. En we zien het bij Ricciardo ook wel. Die begint toch wel dichterbij en voor onze vriend Norris te komen. Dus hij komt er wel, maar hij heeft toch wat moeite met hoe de McLaren is opgebouwd en hoe die snel moet rijden. Ik heb ook gevoeld een beetje dringen is voorin, hè? Want we zien Gasly die goede uitschieters heeft, Ferrari bij momenten.
er zijn ook op een gegeven moment zijn de plekken voorin natuurlijk ook op, hè, in dat opzicht. Ja, ik bedoel, we hebben een fantastische strijd vooraan tussen Hamilton en Verstappen. Maar daarachter is het ook echt enorm spannend in dat middenveld. Zeker tussen McLaren, Ferrari, die misschien een beetje door de mand vielen afgelopen weekend. Maar ook teams zoals Alpine, Alonso, die ook weer steeds verder naar voren komt. Dus ja, het is in alle opzichten een fantastisch seizoen dit jaar. Ja, de Formule 1 is een beetje het eindpunt van de carrière, of het hoogtepunt beter gezegd. Het begint allemaal bij karten. En nu hebben Limburgs talent, Reno van Kot, die won afgelopen weekend de eerste race om de FIA Karting Academy Trophy. Maurice Jessen zocht hem onlangs op. Ja, het is ongelooflijk snel gegaan. Omdat het is niet makkelijk na een jaar al die prestaties neerzetten wat hij neerzet. Dus het is wel degelijk uitzonderlijk. Hij staat op, hij heeft zijn boterham 's morgens is hij aan het eten. In plaats van dat hij op die boterham koudt, hoor ik alleen maar kartraces, Formule 1 kijken. En hoor je dan, heeft hier die dikke wang. En dan hoor je wing, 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 wing. We zijn er nog niet, hè? Maar de eerste stappen zijn gezet. Maar ik twijfel er niet aan dat hij dat tot een goed einde brengt. Lemmens weet waar hij over spreekt. Hij zag nog niet zo lang geleden Verstappen, Alonso, Hamilton en Vettel hun rondjes draaien op het circuit in Genk. En dat is nog niet zo gemakkelijk. Heel veel mensen denken gewoon sturen, remmen en gas geven, maar dat is niet zo. Want er komt nog heel veel bij kijken. Hoe je remt, hoe je gas geeft en ja, de setup van de kart is natuurlijk ook heel belangrijk. Hij is ook gedreven en hij bestudeert alles. Als er een race is van anderen hier, dan gaat hij kijken hoe dat is insturen in bepaalde bochten. Dus dan wil dus zeggen dat de man echt geïnteresseerd is. Reno, wat was je net allemaal aan het bekijken? De data van mijn afgelopen sessie, daar kan je eigenlijk alles op zien. Zoals hier de snelheid, wat je op het rechte stuk haalt en in de bochten. Toerental. En dan heb ik 2 ronden over elkaar gelegd. En dan kan je hier precies zien wat de tijdverlies is ten opzichte van de 2 rondes. Waar gaat dit eindigen? Wij zeggen altijd tegen elkaar, we zullen zien. Heb jij eigenlijk vaak in die kast gezeten vroeger? Ja, dat is wel waar het begint. Ik ben ook op het circuit in Genk begonnen bij Paul Lemmens. Dat is ongeveer waar iedereen begint. Daar op het circuit van Genk is Jos Verstappen begonnen. Michael Schumacher heeft er veel gereden. Jensen Button in zijn tijd nog veel. Dus iedereen begint in de karting. En ook zeker de lokale helden beginnen in Genk. En sommige van hen komen dan uiteindelijk in Oostenrijk terecht op de Red Bull Ring. Daar rijdt Verstappen ook dit weekend. Laten we het circuit even gaan bekijken. We kennen het natuurlijk wel goed, hè? Het is niet de meest lastige baan, maar wel een hele mooie, toch? Ja, vooral veel inhaalmogelijkheden. Die 3 DRS-zones achter elkaar zorgen dat je echt goed kan inhalen. Want red je het bijvoorbeeld niet uit bocht 1 tot aan bocht 2, dan heb je een inhaalmogelijkheid in bocht 3. En dat zien we ook veel gebeuren. Je kunt toch nog wel een beetje blokken voor bocht 2. Maar als je dan te veel hebt geblokt, dan ben je in bocht 3 gewoon het haasje. Dus er is gewoon veel inhaalmogelijkheden. En dan een heel snel stuk. Zeker ook die laatste 2 bochten enorm snel om het rechte stuk op te komen. Dus een apart circuit ligt prachtig in de hoogte tussen de bergen. Dus, en uiteindelijk weer fans op de tribunes. Dus, ja, 15.000 man zitten er dit weekend. Dat zijn er komend weekend nog veel meer. Maar dat zal ook weer een oranje brigade worden die daar naartoe gaat. Ook omdat Verstappen het daar altijd vaak goed doet. Laten we maar eens even naar de cijfertjes kijken. Hoe kan het nou dat Verstappen het zo goed doet op die Red Bull Ring? Want het is niet per se een Red Bull circuit, toch? Nee, in de basis niet. Hij heeft er wel natuurlijk 2 keer gewonnen. Afgelopen jaar was het wel 2 keer minder. 1 keer viel hij natuurlijk uit. En 1 keer moest hij duidelijk zijn meerdere erkennen in de Mercedes'en. Ja. Maar hij heeft ook twee goede jaren gehad. 2018 en 2019. Maar het is een beetje alles of niks. Of niet finishen of in ieder geval op het podium komen. Dus het belooft veel. Het ziet er goed uit. Maar het is ook zeker een circuit wat ook voor Mercedes niet slecht is. Dus ja, je kunt er weer niks van zeggen. Je kunt tegenwoordig bijna niet meer voorspellen, omdat het zo dicht bij elkaar ligt aan de top. En dat maakt het wel echt enorm mooi. En daardoor heeft iedereen enorm veel zin om het weekend weer voor de televisie te zitten. Ja, maar dan gooi je vragen voor een voorspelling, maar je zegt eigenlijk, ja, ontzettend lastig. Het zit zo dicht op elkaar en het gaat echt om marginale kleine verschillen die ze in de vrije training hun setup kunnen verfijnen, die uiteindelijk het verschil gaan maken in die kwalificatie. Je zag wel in Frankrijk dat Verstappen toch een stukje voor had in die kwalificatie. Maar ja, het kan zomaar zijn dat Mercedes weer een stukje iets vindt in het weekend en in één keer weer de eerste rij Mercedes gewoon weer staat. Het kan allemaal gebeuren en dat maakt het leuk. Het is nu onvoorspelbaar omdat het gewoon heel dicht op elkaar zit. Dan gaan we er weer voor zitten dit weekend. Dankjewel voor je analyse
en u voor het kijken. Voor de voorbeschouwing de Grand Prix van Stiermarken. Volgende week ook Oostenrijk. Eerst dit weekend. Veel plezier met die race. Volg de ontwikkelingen van Max Verstappen in Oostenrijk dit weekend op al onze kanalen. Bedankt voor het kijken en graag tot ziens.